Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal van onze VIP-lounge hier bij het hoofdkantoor. We hebben het belangrijkste nieuws voor u. En we beginnen met S&P Global is positief over de economie van Curaçao. De economie van Curaçao is namelijk opgewaardeerd van stabiel naar positief. En dat blijkt uit de resultaten van een evaluatie die het bedrijf S&P Global enige tijd geleden heeft uitgevoerd. De resultaten werden deze week bekendgemaakt. En S&P Global klassificeert de economie van Curaçao nu als sterker. En er bestaat weinig twijfel dat Curaçao en zijn economie momenteel positieve, zeer positieve tijden doormaken. En dat heeft vooral te maken met het toerisme. En bewijs daarvoor is dat de S&P Global laat weten dat de vooruitzichten goed zijn. Tot nu toe bereikte resultaten zijn goed, maar de vooruitzichten zijn goed. Dus de kans dat over 12 maanden er nog positiever zal worden geconcludeerd is groot. En dat is goed nieuws voor Curaçao. Cooper verwerpt kritiek erfgoedinstanties. Dat doet de minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning en van Financiën, Charles Cooper. Deze week hebben verschillende organisaties die zich inzetten voor het behoud van het Curaçaose erfgoed bekendgemaakt dat ze een brief hebben gestuurd aan UNESCO in Parijs. Ze maken zich zorgen over de vele bouwprojecten die volgens hen leiden tot een teruglopende kwaliteit en aantasting van historisch Willemstad. De minister zou te veel bouwwerkzaamheden toestaan die daarmee het historische waarde van Willemstad aantasten. Maar Charles Cooper is niet onder de indruk van de kritiek. Volgens hem komt er geen enkele toerist naar Curaçao omdat we op de UNESCO-lijst staan. De enige reden waarom toeristen hier komen, behalve het mooie weer, de vriendelijke mensen, het lekkere eten en de mooie stranden, zijn de monumenten zoals de Handelskade, de Emmabrug, de monumenten in Punda en Otrabanda. En daar mag niemand aankomen, aldus Cooper, die zijn door de wet beschermd. CMC benadrukt kosten voor dialyse. Er is de afgelopen tijd veel aandacht voor dialyse. En het probleem op Curaçao, want er zijn veel mensen die dagelijks of meerdere keren per week gedialyseerd moeten worden. En de kosten daarvan lopen op tot 16 miljoen gulden per jaar. En de behandelingen zijn ook duur. Maar ja, dat is niet het grootste probleem, zegt CMC. Mensen worden ziek. Moeten steeds behandeld worden, amputaties dreigen, dus we moeten veel meer werken aan preventie. Want diabetes is niet alleen een gezondheidsprobleem, maar ook een maatschappelijke en economische uitdagingen. CMC benadrukt dat vroege preventieprogramma's en gezondheidsinitiatieven op scholen heel belangrijk zijn. Eis van 5 jaar voor een man die tas afpakte. U kent de beelden misschien nog. In 2014 reed er een auto weg en de man in die auto had een tas gepakt, maar de eigenaresse van de auto hield eraan vast en die werd meegesleurd, tientallen meters. Bij Mambo ging dat. Het ging om een toeriste uit Australië en het zijn vooral die afgrijselijke hardheid in de beelden die veel mensen hebben geraakt. De man moest nu voor de rechter verschijnen, maar zei dat hij niks met de zaak te maken had. Hij verwees naar andere mensen die verantwoordelijk zouden zijn geweest. Hij had er niks mee te maken en in die zin heeft hij niet zijn verantwoordelijkheid genomen. Want volgens het Openbaar Ministerie is er geen enkele twijfel dat de man die nu terecht staat daadwerkelijk degene is die de tas heeft afgepakt. En niet daadwerkelijk de vrouw op die manier zo gewond heeft doen raken. Het gaat om Alexander C. Het gaat om Alexander, dat moet ik goed zeggen. En die is ook al eerder veroordeeld voor andere zaken. Maar in deze zaak wil de rechter nog even de zaak bestuderen. En hij zal over 3 weken uitspraak doen. Auto over de kop geslagen bij Domi. Dat gebeurde gistermiddag. Er was een auto over de kop geslagen en langs de kant van de weg geraakt. De chauffeur kon zelf uit de auto komen en had vooral pijn aan zijn voet. En is naar zijn huisarts gegaan, maar alweer iemand die vanuit de kant van Punda komt, over de Julianabrug rijdt, richting Domi gaat en dan over de kop slaat vanwege het verliezen van de macht over het stuur. Mensen, wees voorzichtig. Het gaat vaak om te hard rijden en soms met hele ernstige gevolgen. Klant richt vernielingen aan. Dat gebeurde gisteren bij de Ronde Klipweg. Er was een man naar een Chinese toko gegaan en hij wilde sigaretten loskopen.
Dat wilde de winkelier niet, die wilde het alleen per pakje verkopen. De man werd boos, gooide de pinautomaat naar het hoofd van de verkoper, richtte allemaal vernielingen aan en ging toen weg. De politie is gekomen, is bij zijn huis geweest. Hij was daar op dat moment niet, maar er wordt nog steeds gezocht naar de man die in Kirindongo Abau woont. Brand in huis Asteroïdenweg, dat gebeurde ook gisteren. De politie en de brandweer moesten daar naartoe. Toen bij aankomst stond het huis al in flinke brand. Volgens informatie waren enkele personen in de buurt aan het werk en stuitten zij op een bijennest. Ze hebben dit nest in brand gestoken, maar het vuur verspreidde zich snel en bereikte een deel van de woning. De brandweer was er relatief snel bij. Er was vuur, maar de schade is min of meer beperkt gebleven. Maar ook een oproep aan mensen om niet zomaar onvoorzichtig met vuur om te gaan. We gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Toen ik op zoek was naar een auto heb ik eigenlijk rondjes gereden om het eiland. Mijn vader vertelde dat ze hier hele betrouwbare Chinese auto's verkochten. Dus toen ben ik ingestapt. Er was eigenlijk al direct een klik, voelde me heel erg welkom. Geen enkele vraag was te veel. Als ik tussendoor ook even appte omdat ik vragen had, werd het direct beantwoord. Hele fijne service, heel vriendelijk. Ja, ik ben heel blij mee. En voor mij heb ik vooral gekeken naar de prijs-kwaliteitsverhouding voor een auto. En Dongfeng biedt heel veel functies voor een betaalbare prijs. En dat maakt het voor mij heel erg interessant. Daarnaast heb ik ook heel veel research gedaan online. En kwam Dongfeng er ook echt als een betrouwbare goede partij uit met goede reviews. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Sint Maarten, want daar is een verdrag getekend tussen Nederland en Frankrijk over de aanpak van de drugsmokkel. De kustwacht in het Caribisch gebied en de kustwacht van Saint-Martin mogen schepen die zij verdenken van drugsmokkel achterna zitten in elkaars territoriale wateren. Hierover is een verdrag getekend. Sint Maarten deed dat namens het Koninkrijk. En het verdrag geeft de uitvoering aan het verdrag van San José, dat tot doel heeft samenwerking in het Caribisch gebied te versterken in de strijd tegen drugshandel. En dat betekent dat er dus niet meer moet worden gekeken naar de grenzen van de territoriale wateren, maar gewoon achtervolging mag doorgaan in elkaars vaargebied. Oratie Francio Guadalupe bij de Universiteit van Amsterdam. Dat vond gisteren plaats. Professor Dr. Francio Guadalupe is nu bijzonder hoogleraar publieke antropologie van koninkrijksrelaties. En hij hield zijn oratie. Die is getiteld Nederlands-Caribische studies, antropologisch onderzoek van het Koninkrijk der Nederlanden. En deze leerstoel is ingesteld 2 jaar geleden door het ministerie van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. Volgens Guadalupe is het onmogelijk om het Caribisch deel van het Koninkrijk en Nederland in de 21ste eeuw te beschouwen als gescheiden werelden met elk hun eigen strikt afgebakende cultuur. Mensen zijn veel meer verbonden en dat zou ook in de wetenschap veel meer benadrukt moeten worden. Om op die manier, als er onderzoek wordt gedaan, ziet dat het geen afgescheiden culturen zijn, maar mensen zijn geboren op de Cariben, gaan naar Nederland, werken, wonen daar, gaan weer terug. Ook vanuit Nederland komen de mensen hier naartoe. Er is veel meer verbondenheid dat in wetenschappelijk onderzoek tot uitdrukking zou moeten komen. Aldus Guadalupe. Dan is er een vermeende overvaller opgepakt op Sint Maarten. De politie op Sint Maarten heeft een man aangepakt die wordt verdacht van het plegen van meerdere gewapende overvallen. En hij wordt aangehouden met wapens in zijn auto. Ze ontdekten een wapen en munitie in zijn voertuig en hij zit nu in hechtenis. En de politie benadrukt dat de strijd tegen illegale wapens op verschillende manieren wordt gevormd. We hebben natuurlijk nu het Gun Amnesty Program, beter bekend als de Gun Buyback Project. Illegale wapens, net als op Curaçao, kunnen worden ingeleverd. En er kunnen bedragen worden uitgereikt tot en met $500.
Dan Aruba. De passagiers die daar vertrekken hoeven hun schoenen niet meer uit te doen. Dat is vaak het geval als mensen moeten vliegen. Maar er zijn afspraken gemaakt met de verschillende organisaties die verantwoordelijk zijn voor de veiligheid. En dat betekent dat mensen hun schoenen niet meer hoeven uittrekken. En dat verkort de wachttijden en de doorstroming verbetert daarbij bij security. Aruba krijgt veel mensen. Het is een van de grotere luchthavens in het Caribisch gebied. Er vliegen meer dan 24 luchtvaartmaatschappijen op het eiland. En jaarlijks worden 3,2 miljoen passagiers verwerkt. Dat is enorm. Dan nog internationaal nieuws, want de eerste buitenlandse reis van Delcy Rodriguez, de Venezolaanse leider, werd plots geannuleerd. Ze zou naar Colombia gaan, maar slechts enkele uren voordat ze daar zou aankomen werd het bezoek geannuleerd. Ze zou naar de grensstad Cúcuta gaan voor een topontmoeting met de Colombiaanse president Gustavo Petro, maar alles is geannuleerd. De twee landen zitten in een relatie die wel wat verbetering kan verdienen. Daarom zouden dit bezoek daar ook moeten bijdragen. Er is sprake van een bevroren situatie, zoals dat heet. En er moest een dooi worden gestart. Maar het is helaas niet doorgegaan. Het is niet duidelijk waarom de bezoek is afgezegd. Er waren in het verleden meerdere discussies tussen de twee landen. Maar nu zouden Delcy Rodriguez en president Petro daadwerkelijk een nieuwe start willen maken. Of er een nieuw bezoek staat gepland is nog onduidelijk, maar we houden het voor u in de gaten. Net zoals we al het nieuws voor u in de gaten blijven houden. Dat doen we graag en dat doen we voor Extra Journaal en dat doen we maandag weer. Ik hoop dat u dan weer kijkt. Fijn weekend, het allerbeste. Dag.